opruimen en heel veel wegdoen. Goedemorgen, het is dinsdag. Leuk dat jullie weer kijken. We zijn ons aan het klaarmaken voor school. Sarah is nog aan het eten. Het is bijna klaar. Ik ben aangekleed. Ik heb vandaag een trui en een broek aan van Benetton en mijn doenlaarsjes. En dan loop ik zo met Sarah naar school en daarna... Wat is beter dan aan? Je body van de Zara, je rok van de Mango en je maillot van... De H&M. Van de H&M? Ja, of de Hema? Nou. Okay. Doe het er niet heel erg toe. Nee, doe maar eten, schatje, anders ben je zo te laat. En ik ben vandaag gewoon na heel de dag alleen. Zit er door oma op wordt gehaald? Ja, Sarah die heeft een afspraakje bij oma. Die gaat cupcakes daar bakken na school. Dus oma haalt het daarop. Marco die heeft een klus tot laat. Dus ik ga alleen naar de overblijf. Dan zie ik Sarah nog even. En verder ben ik gewoon de hele dag alleen. Maar ik wil heel veel doen vandaag. Dus dat komt op zich wel goed uit. Wel grappig, ik bracht Sarah net naar school en toen kwam ze de vriendinnetje Mila tegen. Die zien jullie wel vaak in de vlog. En ze wilde nog heel graag tussen de middag bij elkaar eten. Dus Sarah gaat daar eten, maar ik ga naar de overblijf, maar Sarah eet ze dus niet. Dus dat is wel grappig. En dan zie ik dus bijna helemaal niet vandaag. Maar goed, morgen heb ik wel veel tijd met haar. En nu even wat eten en daarna ga ik beginnen en ga ik verder met opruimen en heel veel wegdoen. Ik heb wel echt goed opgeruimd al, maar ik heb zo geen zin meer. Het is zoveel werk. Maar goed, ik ben een eind op weg, dus ik ben happy. Dit moet dan allemaal nu nog weg. Dus dat is in ieder geval allemaal uitgezocht. En oh, ik ben echt zo verschrikkelijk moe ervan. Maar goed, hoe laat is het? Ook 4:15, dus dat valt nog wel mee. En ik ben er voor nu wel even klaar mee. Ik ben echt... echt kapot, maar heel veel gedaan. Dus dat vind ik echt heel fijn. En ik denk dat ik nu even een theetje ga drinken. Ik moet zo natuurlijk ook in mijn eentje eten. Dus ook even eten gaan maken. All by myself today. Eten voor mezelf gemaakt. En ik voel me echt heel vrijgezel. Want in mijn eentje op de bank eten. Ik ben best wel van aan tafel eten. Maar in mijn eentje vind ik dat ook een beetje zielig. Vooral dat voelt niet gezellig. Dus ik ga maar tv kijken en eten. Wil ik net verder gaan met opruimen, bedenk ik opeens. Het is morgen juffendag op school en we hebben wel gezamenlijk een cadeautje. Maar we hebben eigenlijk niks zelf nog voor de juf. En eigenlijk doen we altijd allemaal ook nog wat kleins. Dus nu heel snel naar de Jumbo. Even wat halen wat ze aan haar juf kan geven. En dan weer naar huis, want Sarah komt ook zo naar huis. Mijn moeder gebeld, dat ik zeker weet dat ik op tijd terug ben. Want ik zou het echt heel sneu vinden als ze dan voor een dichte deur staat. Maar dat moet ik nog gaan redden. Nou, het is gelukt. Ik heb echt snel wat gepakt, want ik heb echt geen tijd eigenlijk. Maar dan komt ze in ieder geval niet met lege handjes aan morgen. Kijk wie er weer thuis is. Sarah de astronaut. Die heeft van oma een astronautenpak gekregen. En ik kan morgen... Omdat het er ruimtebevol was. Ja, daar hebben jullie een jaar over gedaan. Maar dat is wel leuk. Jullie hebben er de tijd voor genomen. En morgen kan je als astronautje naar school. Maar je hebt hem toch pas net aan. Mm. Want je hebt morgen... Pasen. Grappen maken. Juffendag, hè. En ik heb wat lekkers voor de juf gehaald. Dat ga ik je laten zien. Mega gezellige boel hier vanavond. Iedereen die thuis komt, gaat gelijk naar bed. En ik ga nu iets maken en een keer raden wat ik ga maken. Nou, als je vaker kijkt, dan weet je het. Want daar heb ik nog wel een tik mee. Ik ga weer een stokbroodje bakken. En dan kan ik hem gaan eten. En daarna ga ik zo meteen ook naar bed. En ik heb wel al de boter eruit gehaald. Want dan is hij dadelijk heel erg zacht. En dan smelt hij extra lekker
op mijn stokbrood. En ik ben gewoon helemaal bij met Ritta. Ik heb de vlog van gisteren net geëdit. Morgen alleen nog wel alles even renderen en uploaden. Maar ze staan klaar. Dus ik kan heel tevreden mijn bed in vandaag dadelijk. Echt zo lekker. Oh, zo lekker. Ik ga nu even de laatste dingetjes opruimen en dan mijn bedje in. Dus bedankt voor het kijken. Kijk je nou altijd en ben je niet geabonneerd of ben je nieuw? Klik dan even op abonneren hieronder of hierna. Dat zou ik echt heel leuk vinden. Laat ook even een duimpje achter. En dan zie ik je morgen. Doei!